Welkom, ik ben Antoon en ik laat u deze nieuwe F-150 Raptor zien. Met de nieuwe kleur Performance Blue. Raptor, stoere uitvoering. Eigenlijk de stoerste van Ford, on-off-the-road versie. Maar ook heel goed voor op de openbare weg. Vol met mooie opties, panoramadak, 360 graden camera. Noem het op. Ik loop even om de auto heen. Kijkt u mee? Daar moet u zijn. Ja, LED-koplampen. Dat kan eigenlijk niet kapot. Mooie stoere wielen. Hoge banden. Mooie kleur. Mooie lijn. Zware opstap. Treders. Super crew cabine. Dus dat wil zeggen grote cabine. Extra veel ruimte. Dat zal ik u zo laten zien. Met een vernieuwde rode vering. Zoals ik al zei. Nieuwe kleur blauw. Die staat hem heel goed. En op de sleutel kunt u de achterklep laten vallen. En dan zien we hier de coating achterin, vanaf fabriek ingespoten. Dat is een krasvrije coating, zodat de bak niet beschadigt als u materiaal achterin gooit. Net van die klemmen achterin waar u uw spullen aan vast kunt zetten. Ik laat u achterin zien. Gigantische ruimte achterin. Links en rechts is opklapbaar. En dan ziet u dat u een volledig vlakke vloer heeft. Dus geen bobbel van een aandrijfas die ergens onder de auto zit. Stoelverwarming achterin, twee standen, stopcontacten, 12 volt aansluiting. Het zit er allemaal in. Panoramadak. Keurig. Ik zal u meenemen voor een proefrit. Daar rijden we dan. Nieuwe Raptor. Super. Ietsje hoger dan een normale pick-up. Het is natuurlijk de on-off-the-road versie van Ford. Dik stuurwiel, daar begint het alvast mee. Voelt super lekker in de hand. De flippers zitten aan de achterkant. Alles in overzicht. Digitaal dashboard. Hier zien we drie standen voor de 4x4. De high en de low die zijn voor op het strand. En de automaat met de aardje die is voor op de openbare weg. Maar je rijdt eigenlijk altijd tweewieldrijf. Dit is voor met een trailer te rijden. Dan kan je achteruit sturen. Je ziet de stoelverwarming branden in drie standen en de stoelkoeling is ook in drie standen in te stellen. En zo ook voor de passagier. Navigatie eventueel, Nederlandse taal. Hier hebben we de USB-poorten, alles netjes afdekbaar. Bang & Olufsen sound, dus dat is erg goed. En hier zien we heel veel schakelaars. En hier kunnen we dus allemaal extra accessoires op monteren, zeg maar, die al voorbedraad zijn tot onder de motorkap. De auto is voorzien van een 360 graden camera. Dus links en rechts in de spiegels, voor en achter, infrarood. 'S Nachts goed beeld. Ook in het midden. Kan je lekker je hand opleggen. Het zit eigenlijk helemaal top. De auto is ook voorzien van stuurverwarming. Helemaal top. En nu zien we in de spiegel zien we de dode hoekdetectie branden. We gaan nu net uit, maar als ik deze auto inhaal, en dat is met 450 pk natuurlijk geen enkel probleem, dan zie je het lampje branden. En als je dan net in je dode hoek zit, dan weet je van, oh, ik kan niet naar die kant gaan, want er rijdt al iemand. Perfect. Ultieme gevoel, king of the road. En het panoramadak natuurlijk niet te vergeten. Zeker voor de mensen die achterin zitten. Zoals onze professionele cameraman. Die heeft natuurlijk beenruimte zat. Heel veel mensen vragen mij hoe ziet de 360 graden camera eruit. Dat is makkelijk. Dat is zo. Dus je ziet nu die vrachtwagen voorbij rijden. Om de knop te drukken kan je heel makkelijk ook kiezen. Je ziet nu voor. In verschillende hoeken.
alsof er een drone boven hangt. De auto is ook voorzien van elektrisch inklapbare spiegels, afstand starten. En afstand starten is een hele mooie optie. Niet alleen leuk als je op een terrasje zit en even op de afstand wil starten, maar als de auto warm is van binnen, dan start je de auto op afstand. Als hij dan ziet dat het zeg maar 25 graden is en binnen is het nog veel warmer, dan doet hij de stoelkoeling aan en de airconditioning aan. Staat hij dan natuurlijk al 5 minuutjes te draaien, is hij natuurlijk lekker koel. Maar van de winter, als het gevroren heeft, je start hem op afstand, dan doet hij zijn spiegelverwarming gaat hij aandoen, zijn stoelverwarming gaat hij aandoen, zijn stuurverwarming, de voorruit gaat, dan gaat de auto gewoon verwarmen. Je hoeft dus eigenlijk niet meer te krabbelen. Ideaal. Bedankt voor het kijken van deze film. Bent u geïnteresseerd in een nieuwe pick-up, komt u dan bij ons langs in Naaldwijk. We zijn de officiële dealer van de merken Dodge, Ram en Shelby. We hebben meer dan 50 nieuwe pick-ups staan op voorraad. Dus het moet gek gaan, wil het er niet bij zitten dat we de juiste versie voor u hebben. We bestaan al sinds 1969, hebben een eigen werkplaats en voeren daar alles zelf uit. Van LPG inbouw, accessoires, noem het maar op. Kom u langs voor deze pick-up. Ik ben Anton en ik zie u graag. Dan drinken we samen een bakje koffie. Tot ziens.